Een verdrag is een contract tussen landen. Ingewikkelde juridische documenten die vrijwel niemand ooit leest. Het associatieverdrag met Oekraïne telt bijvoorbeeld meer dan 300 pagina's. Je kan het natuurlijk negeren als je de politiek saai vindt, maar ze nemen ook beslissingen die invloed hebben op jouw leven. Politici lichten je niet objectief voor, zij hebben hun eigen belangen. Ik leg uit welke methode ik gebruik om tot een oordeel te komen. Allereerst is het belangrijk om te kijken of er leugens verteld worden. Mensen die leugens vertellen zijn niet te vertrouwen. Als je te vertrouwen bent, kan je mensen ook wel overtuigen met eerlijkheid en oprechtheid. Voorstanders van het verdrag met Oekraïne zeggen dat het een handelsverdrag is, een handelsovereenkomst. Dat kan je heel makkelijk zelf controleren. Zoek op internet naar het verdrag. Sla daarbij de websites van de voor- en tegenstanders over. Die zijn alleen maar bedoeld om propaganda te maken. Zoek naar de officiële bekendmakingen van de overheid en dan zie je dat het helemaal geen handelsverdrag is. Het heet ook niet voor niks associatieverdrag in plaats van handelsverdrag. Er worden heel veel politieke onderwerpen geregeld, zoals import, export, criminaliteit, terrorisme, democratie, mensenrechten en massavernietigingswapens. Waarom zijn ze niet eerlijk? Waarom vertellen ze niet gewoon dat het een politiek verdrag is in plaats van een handelsverdrag? En dan ga je nadenken. Hebben ze deze leugens vaker verteld en wat waren daarvan de gevolgen? Op zo'n manier zijn we vaker belazerd. De leugen. Europa zou de EEG worden, de Europese Economische Gemeenschap. Open grenzen zouden goed zijn voor de economie en handel van 12 West-Europese landen. De waarheid. De EEG werd al gauw de EG. Het woord economische werd geschrapt. Daarna werd het de EU, een politieke unie bestaande uit 28 lidstaten, waarvan voornamelijk profiteurs. De gevolgen zijn groot. Open grenzen bleek nieuwspeak te zijn voor massa-emigratie en enorme schulden. Met TTIP gebeurde hetzelfde. Dat behandelde ik in video 63. De leugen. TTIP zou goed zijn voor de handel, goed zijn voor alles. De waarheid. Gewoon een andere naam voor ACTA, privacy schending en de macht gaat naar bedrijven. En nu dus dat associatieverdrag. Zogenaamd weer een handelsverdrag, maar het gaat om de overdracht van de macht. De volgende stap is onderzoeken of je wel serieus genomen wordt. Want als je niet serieus genomen wordt, waarom zal je de ander dan serieus nemen? Het associatieverdrag met Oekraïne is al in 2014 opgesteld. Het trad in werking op 1 januari 2016. Als je er dus op 6 april 2016 pas over mag stemmen, dan is het te laat. Dan heb je geen invloed meer. Wat je ook stemt en wat er ook beslist wordt, het is al in werking getreden en dat draaien ze nooit meer terug. Het referendum is ook slechts raadgevend en alleen maar opgesteld omdat een website erin slaagde om 300.000 mensen op de been te brengen. Dat deugt toch niet? Wat ze eigenlijk zeggen is: hier heb je een contract en geef er achteraf maar je goedkeuring aan. Nee dus, als je me op zo'n manier besodemietert, dan is het antwoord nee en stem ik ook tegen. Dit is geen associatieverdrag, maar een associatieverdrag. Ook dit is eerder gebeurd. In 2005 hebben we tegen de Europese grondwet gestemd. De overheid heeft dat volledig genegeerd. Later hebben ze het een verdrag genoemd. In 2009 hebben we geprotesteerd tegen het verdrag van Lissabon. En weer hebben ze het genegeerd en hebben ze lak aan de bevolking. En nu dus dat associatieverdrag dat ze sowieso gaan uitvoeren. Maar ze willen gewoon dat je ja zegt, zodat ze hun geweten kunnen sussen en aan de macht kunnen blijven. Een ander kenmerk dat er iets niet klopt zijn vage bewoordingen. Er wordt altijd in algemene vage bewoordingen gesproken over criminaliteit, terrorisme, mensenrechten, massavernietigingswapens. En daar mag je dan zogenaamd geen kritiek op leveren, want dan ben je zeker zelf een terrorist. Mensen beseffen niet dat je onder die vage bewoordingen alles kan zetten. Stel je voor dat de overheid je privacy gaat schenden. Dan zeggen ze gewoon: ja, dat is ter bestrijding van het terrorisme. En dat mag, want kijk maar, het verdrag. Het verdrag wordt dan als drogredenatie gebruikt, als dooddoener. En dat kan niet de bedoeling zijn. Zou jij mensen zoveel macht willen geven dat ze een blanco cheque hebben om alles te kunnen doen wat ze willen? Tot slot kijk ik nog of de nadelen veel groter zijn dan de voordelen. Je moet je voorstellen dat je een contract voor je krijgt van 300 pagina's. In dat contract moet je de macht afstaan over alle mogelijke onderwerpen. Je mag er niet over onderhandelen en je mag er ook geen kritiek op leveren. Je kan alleen maar ja of nee zeggen. Dan is het dus nee. Ik teken alleen maar contracten waar ik volledig achter sta en geen wurgcontracten waarmee ik alle macht uit handen moet geven. Door het verdrag kiezen we openlijk partij tegen Rusland, partij in een oorlog. Het is niet verstandig om de relatie met Rusland in gevaar te brengen. We raken betrokken bij de oorlog in plaats van dat we neutraal blijven. Maar ik wil helemaal geen oorlog. Europa gaat steeds meer op Amerika lijken. Zomaar een land binnenvallen en ze beschuldigen dat ze massavernietigingswapens hebben. Uiteindelijk leidt het ertoe dat het land helemaal kapot is en dat wij betrokken raken bij terrorisme.
Oekraïne is corrupt. Het gaat allemaal niet helpen. Wij blijven met de schade en de kosten zitten. Van de politiek hoef je niet alles te weten. Maar als je dit soort dingen ziet en hoort, is het noodzakelijk om daar altijd tegen te protesteren.